familie, waar al diverse prinsen zijn uitgeroepen. Zijn opa is in 1972 prins geweest en zijn pap in 1976 jeugdprins. Zijn hobby is voetballen en zijn favoriete club staat op de 4e plaats in de Spaanse competitie. Hij houdt van reizen, onder andere naar Londen. Hij houdt van sushi eten, Duits fitness. Hij communiceerde management gestudeerd. Zijn pap is afgelopen zaterdag als ijsprins uitgenomen. Ho. Is in 2013 als ijsprins uitgelopen. Hij is 11 jaar geleden jeugdprins geweest. Mogen we je voorstellen, hier, onze nieuwe prins, Jurk de Eerste! Nou, we moeten even een foto maken. Goed, de fotograaf zei, er moet nog een aanzien. Hier staat er dan, jullie hebben lang moeten wachten, want er horen hem hoofdsteen hier. We zijn alleen in een hutje gezeten, maar we gaan toch beginnen. Jullie is de eerstgeborene op 11 juni 1996, zoon van Petro en Petra. Die hebben al de hele tijd al in zenuw gezeten van wanneer komt het. Is toch vrijgezel, het gewerkt bij Wieler en Erlen. En zijn residentie is het pastoor Vonkenstraat op nummer 28. Ja, en hoe komt het hier? Nu krijgt ze de attributen. En dan wil ik Patrick even vragen om uurtje op te zetten. Ja, dit is hartstikke zeker, man. Ik ga gewoon dan toch langzaam beginnen, want anders heeft het te lang door. En we hebben nog één topgroep hier dadelijk. Dus ja joh, om die gaan te kleien, koop ik deze met de ketting. De bescherming moet bieden voor al het onheil en onzin wat we hier doen. En die veel geluk brengen in het seizoen.
steek met verre, wat ze ook met trots zal dragen. Het er maar in gehad als jeugdprins. Maar nu is ze de echte partner. Om bij de huwelijk te komen als prins Jurk de Eerste, Dinnesetter. De wetsmeester moest troetelen, wegtroetelen. Want het kost geen geld als het niet doet. En wie zijn we dan? Prins Jurk de Eerste. Ja, en daar hoort natuurlijk de Prinsenproclamatie bij. Veer Peter deze, bij de gratie van de Ulen, opperuil van Oudkelijn, hebben besloten en door het goedvinden, zo wie veer goedvinden en doen verstaan bij deze dat Jurgen Werens werd uitgeroepen tot Vastenholensprins 2019 van het Ulenrijk als Jurgen de Eerste, prins van Oudkelijn, hertog van de Pest, graaf van de Noordertijdenstraat, baron van de Peterstraat en Onderweg, heer van het Ritske, markies van het Paterscheld, heerboer van de Koopkamp, jäger van de Daneke, beschermheer van onze toren en nog meer en nog meer en nog veel meer. Begeven in onze tempel zondag 12 januari 2019, Peter de Eerste, de opperhuil, kanselier, lastreinders, Jean-Bewaarder, Theo Sassen en weet bekend de chef de protocol, Geert Schepers. Ja, en natuurlijk hoort hier de prins ook een liedsspreuk. Jurgen en ik, het woordje, de liedsspreuk en dan moet ik ook even vertellen nog. Dankjewel Peter. Ik heb een beetje de griep, dus het zal een beetje moeilijk worden, maar ik ben gewoon. Als eerste meneer liedsspreuk, het is 11 jaar geleden en nu staan niet weer. De oude sleutels liggen erg begrepen. Het is tijd om te regeren over het urenlijn. De stevigste lagen zitten van alles aan de kant. Samen maken we spanning en spas in de boot. Iedereen wordt gedreven, met de prinsenruim krumboot. Ulen, Het wordt een hele lange, dus ik heb ook moeten oefenen. Ik kan hem dan even boeten, maar dat komt nog. Wilt u nog tegen Gert zeggen tegen de Ulen of Ulennekes, ja? Nee, nu van oud gedaan. Eigenlijk is het zo wie Peter heeft me gevraagd. Toen stond ik op de oktoberfeesten, dus wordt niet in de ganse nuchtere stand. Dat zal deze vastenavond nog niet het geval zijn. We gaan er samen een leuke vastenavond van maken. Dank u voor de komst. Goed, hier hebben we nog een topaantal die zitten. We gaan nu even van de bühne af, want we gaan de podium even verboeien, dat er het instrumentarium komt en het geluid even opnieuw gezet werd. En dan gaan we dadelijk het band spelen, maar dan kom ik nog even terug. We gaan nu al de foto maken weer. Dat is gewoon even een buurtman.